Hallo, vriendjes en vriendinnetjes. Zitten we allemaal klaar? Dan nu een buitengewoon avontuur. Een avontuur met Pipo. En het schaduwpaardje. Op een dag wandelde Pipo zomaar door het bos. Plotseling zag Pipo een huis. Het was groot en statig. Was er iemand thuis? Ja, daarbinnen was een meisje. Maar ze zag erg bleek. Zou ze ziek zijn? Sapperde, flapperde, flapperde. Wat is er met jou, meisje? Ben je ziek? Ja, meneer de clown. Ach, en wat heb je? Ben je snip verkouden? Of is het nog erger? Het zit van binnen. Ik heb pijn in mijn hart. Dat is erg, zeg. En waarom? Omdat mijn paardje verdwenen is. Je watje? Mijn paardje. Een klein schaduwbeestje. Niemand heeft het ooit gezien. Behalve ik. Ja. Nou, dat klinkt heel erg interessant, hoor. Nou. Oh, dus u gelooft me? Natuurlijk. Als jij zegt dat je paardje verdwenen is, nou, dan gelooft Pipo dat meteen, hoor. Zeg maar, waarom zit jouw paardje eigenlijk niet aan je bedje? Dat durft hij niet. Hij is schichtig en bang voor grote mensen. Ja. Als er iemand naar hem kijkt, is hij gelijk verdwenen. Het is zo snel als de wind. Ach, zo snel, ja. Zeg, maar wat denk je, zou dat paardje ook bang zijn voor Pipo? Misschien. Ja. U bent wel een groot mens, maar u bent een clown. Ja, dat is waar. En misschien is hij niet bang voor clowns. Nee, dat kan natuurlijk wel. Hè. Weet je wat Pipo zal doen? Hij zal proberen dat paardje voor jou te vinden. En als ik het gevonden heb, dan breng ik het meteen terug. Reken maar. Zo beloofd, zo gedaan. Pipo ging op zoek naar het verdwenen paardje in het grote bos. Hela, hoorde ik daar iets ritselen? Sapperde Flap zich. Ik weet toch zeker. Ja. Daar is het. Nee, het is alweer weg. Dat schaduwpaardje was niet alleen erg verlegen. Het was ook zo snel als de wind. Hoe kon ik hem nu vangen? Wacht, een list. Hoe vangt men schaduwpaardjes? Pipo kijkt in de spiegel, dan denkt het paardje dat ik hem niet zie. En dan? Ja, hij is hier. Hier moet hij toch ergens zijn? Nee, weer verdwenen. Nog eens proberen. Daar is hij weer. Voorzichtig. Kom maar. Ja, ik heb hem. Nou zeg, wat ben jij verlegen? Pipo bracht het schaduwpaardje terug naar zijn vrouwtje. Nou, wat was ze blij. Ze was gelijk weer helemaal gezond. Dit was het avontuur met het schaduwvlugge bospaardje. En u allemaal vlug slapen. Dag vogels. Dag bloemen. Dag kinderen. Wel te rusten.